Goeiedag iedereen, welkom in Kloosterzande. Ik zal nu terug vertrekken hier van het punt van Benu Apotheek naar Vogelwaarde, dus via Hengsdijk. Dus ja, die apotheek hier is ook wel een locatie dat men regelmatig moet zijn uit Vogelwaarde, want Vogelwaarde heeft geen apothekerspunt. Dus hier dus wel een goede locatie, ongeveer op 8 kilometer van Vogelwaarde. Dus nu mijn route terug via Hengsdijk, dus camping De Vogel ook en dan uiteindelijk Vogelwaarde.
Zo aankomst Camping de Vogel hier te Hengstdijk. En er is ook een vernieuwde parking. Dus een parking voor de bezoekers hier aan de rechterkant kan ik ook wel even tonen. Zo hier de vernieuwde parking van Camping de Vogel. Ja, totaal wat anders. Vroeger was het meer ja, het open veld. Nu is het wel mooi afgewerkt. Dan heb je ook hier aan de linkerkant nog die laadpalen. Dat was er natuurlijk al aanwezig. Ook nog informatie ja, dat het zwembad terug open is sinds 1 maart al. Hier heb je dus een zwembad ook, binnenzwembad. Met ook een stuk attractie erbuiten. En dan ook een pracht van een ja, grote restaurant hier. Hè. Dus ook met een speeltuin die aanwezig is. En dan ook wel ja, de rust hier in deze camping. Ik zeg, deze route stoort absoluut niet. Hè. Dat is hier nu wel de hoofdroute, de Vogelweg. Maar voor de rest is het bijzonder rustig. Hier hebben ze ook extern een fietsoplaadstation gezet. 2 stopcontacten, dat is toch wel nuttig voor de e-bike. Zo, ik ga mijn route vervolgen naar Vogelwaarde. Natuurlijk ook nog even het bord van de Vogel. Ja, even verder heb je ook een kleinere camping, de Oude Haven, hier aan de rechterkant. Die is er ook aanwezig.
Zo momenteel hier nog werkzaamheden. Eventjes de vuilnisbak hier. Dus je hebt hier ook een picknicktafel aan de entree. En dan ook ja, daar de markering Hulst 9, dus gewoon via de buitenroute kom je terug in Vogelwaarde. Om dus niet via het centrum te moeten rijden hier. Hulst 9, Terneuzen 11. Dus men zit hier tussen de twee, hè. Dus Hulst en Terneuzen net in het midden. Zo hier in Vogelwaarde loopt er ook een bouwproject. Vroeger waren er hier sociale woningen. Zo van die eenpersoonswoningen die gesloopt geweest zijn. En dat is nu vervangen door ja, nieuwbouw, maar meer bepaald huizen met een slaapkamer op het gelijksvloers. Dus ook wel interessant voor bepaalde doelgroepen. Dus dat je beneden je slaapkamer hebt en eventueel waarschijnlijk ook een badkamer. Dus dat je niet een verdieping naar boven moet. Dat zijn ook van die projecten, je ziet bijvoorbeeld ja, 10 woningen, dan stoppen terug. En het is jammer dat men in Hulst niet een project doet zoals in Othene, dat men ja, toch wel locaties kan zien met tientallen. Dat staat hier ook aangeduid, dus het is slaapkamer en badkamer op de begane grond. Ook een bungalow-stijl.